ik ben niet van Marianne Kerkens. Hey, mijn naam is Erwin Swampilai, ik ben 18 jaar en zit op het 6 VWO. Vandaag ga ik jullie laten zien wat de gouverneur nou echt doet. Wat zouden jullie nou echt willen weten van de gouverneur? Iets. Hoe oud hij is. Hoe oud hij is? Ja. Hoe oud hij is. Is dat het enige? Ja. Dan zal ik het hem persoonlijk gaan vragen. Ja, oké. Oké, Dankjewel. Theo Rovens. Erwin, kijk eens aan. Leuk dat je er bent, Erwin. Ja, Ik zie de camera erbij, dus ja, zeker. volgens mij ben je er helemaal klaar voor. Ja, ik ben er zeker klaar voor. Nou, ik nodig je graag uit. Nou, dit is de kamer, dus hier vinden alle besprekingen meestal plaats. Nou, we zitten hier bij elkaar met een aantal toppers die allemaal bezig zijn met de voorbereiding van een grenscorrectie met België. Dat gaan we doen op 1 januari aanstaande. Dan wordt Nederland 13, zoveel hectare groter. Dat doen we zonder oorlog te voeren en daar zijn zij voor verantwoordelijk. Op 1 januari aanstaande, onthoud even, als je dan iets merkt, dan hebben we hier vandaag besloten. Dit zijn allemaal mensen die 60 jaar of 65 jaar of 70 jaar of 75 jaar zijn getrouwd. En die krijgen allemaal een persoonlijke felicitatie. Ik moet zeggen dat het is altijd heel leuk om te doen. Maar het is ook altijd wel weer een hele tijd, want dat zijn er al snel meer dan 100, 150 op een maand. Mensen vragen wel eens of het verdrag van Maastricht echt bestaat. Nou ja, het bestaat. Het ligt hier. Zie je het? Dus een van de mensen die helpt om het allemaal uit te voeren, ook die tips en dergelijke. Tips en tricks, water, energie, duurzaamheid, wonen, volkshuisvesting. Kijk. Dus als jullie tips hebben voor dat soort dingen, komt het allemaal bij hem terecht. Dus, Een hele waslijst. Een hele waslijst. Iedereen welkom. Ja. En vooral goede ideeën. Dus kijk, Koopman, gedeputeerde van, zeg het even. Financiën, sport, cultuur en ik doe ook nog bestuurlijke organisatie en medewerkers hier. Dus alles wat van tips op dat soort terrein komt, dat komt er via altijd een keer bij hem terecht. Dus ik zou zeggen, stuur maar in die tips. Laat maar komen. Wel de pennen doen. Ik doe het ook altijd met blauw, want zwart is net alsof je een stempeltje erop zet. En hier hebben de mensen toch recht op een persoonlijke handtekening. Nu een schatting zou geven van hoeveel handtekeningen u eigenlijk heeft gezet. Ja. Alleen die let de hele tijd op mij, dus dat betreft die zorgt dat het allemaal goed gaat. En ook die handtekeningen dat het allemaal weer goed komt. Dus, regelmatig overleg met de griffier van de Provinciale Staten, zeg maar het parlement van Limburg, zodat het allemaal met politieke besluitvorming netjes verloopt. Wat zouden jullie nou echt willen weten van de gouverneur? Iets. Hoe oud hij is. Hoe oud hij is? Ja. Ja, een goede vraag. Hoe oud ben ik? Ja, ik zou bijna zeggen, daar maken we een wedstrijd van, dan kun je schatten. Maar goed, ik geef de oplossing ook maar meteen. Ik ben nu 57 jaar oud. En ik moet zeggen, ik voel dat nog niet zo, maar ik weet dat jullie dat heel oud vinden.